Eerst hier in de gaten in Nederland. We zijn al heel de week de Nederlandse krant aan het lezen. En dit is een mooi verhaal. Vorige donderdag stopten ze met 100 dagen te leven als een moderne holbewoonsters. En waarom deed ze dat? En hoe is het nog met haar? Want ze is hier. Marianne van Dijk. Dag Marianne. Hi. Goeiedag. 100 dagen lang, hè? Ja. Waarom begon je ermee? Ik wilde uitproberen welke gewoontes uit het Paleolithicum nu nog gezond of nuttig voor ons kunnen zijn. Mm-hmm. En ik had zelf een jaar heb ik een oerdieet gevolgd. Ja. Dat betekent dat je eet alleen vlees, vis, groenten, fruit, noten en eieren. En dat beviel me heel goed. Ik was veel minder moe, mijn huid zag er beter uit. En toen dacht ik, nou ja... Doortrekken. Hoe heb je dat doorgetrokken? Je voeding, daar was er al mee klaar. Yeah. Oervoeding. En dan je oerleven, waar bestond dat dan? Ik loop op blote voeten. Ja. In Amsterdam loop ik ook alles. En je sloeg gewoon lopend... Absoluut, ja. Hoe ze een kat het dood, dat straalt die levend op. Ja, wow. Ja. Ik sliep vaak buiten en ik gebruikte alleen koud water en geen elektriciteit. En En, heb je, nou, en wat zijn dan de belangrijkste dingen die je zegt, ja, die kunnen we vandaag nog wel gebruiken met koud watermassen? Maar ook al die zeep, denk ik, is helemaal niet nodig, hè? Ja, maar je mag gewoon haar, ik heb mijn haar dus 100 dagen niet gewassen. Dat werkt heel ja, het normaal. Was eerst... Werd het niet geactiveerd, maar wel goed. Ja, oké. Okay. Ja, het werd eerst wel vet, maar daarna herstelt het zich gewoon. Dus het ziet er gewoon normaal uit. Ja. Dus dat doe je ook niet meer? Nee. Schoenen, zijn die nog nodig voor jou? Twijfel, want op zich het is het heel fijn om blote voeten te lopen. Je voelt de stad ook in plaats van dat je alleen ziet. Het is wel gevaarlijk, ik wil zeggen, ja... Er ligt glas op straat, spijkers... Ik heb 5 splinters gehad en voor de rest... Maar je ziet, glas ligt ook tussen die richels in de steen. En het is niet zoveel als je denkt. Dus je leert op een andere manier lopen ook. Ja, ja. Goed, nog iets. Je ging joggen, ook blootvoets. Jogde de Neandertaler? Zeker, ja. Ja, we jaagden, als we jaagden, één techniek was om dieren gewoon echt uit te putten. Dus gewoon lange afstanden rennen, zeg maar. Daar komt de triathlon dus dan. Om de dieren uit te putten. Ja. Ja, dus dat heb ik ook gedaan, ja. En wat je dan doet is je landt op je voorvoet in plaats van dat je je voet afrolt. Mm-hmm. En ja, in Amerika is het een hele trend barefoot running, omdat je gewoon veel minder blessures krijgt erdoor. Oké. Je hebt, voor de rest, we zien je hier trouwens stappen, dat is door Amsterdam, ja. Hè? Dan moet je toch opletten, denk ik. Maar qua hygiëne, ja, gewoon met koud water douchen. Maar we moeten ook naar het toilet, enfin, je hoeft me de details niet te geven. Japanners doen het met een blote hand, hoe deed jij het? Ik heb van alles geprobeerd, blaadjes met water en met stenen. Nou, stenen kan je in Amsterdam het bos niet vinden. Ja, dat was me ook aangeraden door van een... Van die profijnstenen. Ik denk dat het nu wel proper is, ja. Zoals Tom Dumoulin, die was geen schaap aan het denken. Hij was gewoon zijn gat aan het afvegen eigenlijk. Op een steen. Wat het beste werkte was, kan ik je aanraden, water. Het wordt natuurlijk nu op het continent al gebruikt, maar het is... We gebruiken, ik heb berekend, 150 bomen in ons leven om onze bibs mee af te vegen. 150 ja, met, bomen water en wc-papier? Ja, en dan heb je nog niet eens het bleken en het vervoeren en alles. Dus met water werkt dat eigenlijk gewoon prima. Gebruik je dan ook heel fanatiek alleen regenwater? Nee, dat is de volgende stap. Ja, ik wil dus vanaf september ga ik het een jaar doen en dan ga ik in alles verder. Ga ik zelf eetbare planten zoeken in Amsterdam. Dus je stopt niet, je gaat gewoon door? Ja, ik kreeg zoveel goede reacties en mensen waren geïnspireerd. En ik heb nog helemaal dingen die ik wil uitproberen, zoals inderdaad het jagen en het eetbare planten zoeken. En ook, ze kennen toen natuurlijk iedereen die om je heen woonde. Nou, ik ken in Amsterdam in mijn straat niemand, dus ik wil mijn buren gaan leren kennen. En ik wil natuurlijk een leuke caveman ernaast slaan. Een leuke caveman? Nou, wij Belgen zijn mag een beetje de buurt van de caveman. Ja, prima. Ja. Maar alleen met permissie, maar van wat neef je dan? Ik wil zeggen, verkoop je dit verhaal dan als stukken aan de krant? Want dat is dan heel moeilijk. Nou, ik heb crowdfunding gestart, dus mensen kunnen meedoen. Oké, mensen betalen je. Fijn, sponsoren. Ja, en ze kunnen leuke dingen krijgen. Ik maak een documentaire en een boek, dus ze kunnen het e-book krijgen. Ze kunnen tickets krijgen voor de documentaire in een grot. Voor de première en de zaadjes van een plant die ze toen ook al aten. Ach, ga je nog een bordje eten? Ik heb het voor je meegenomen, dit is hard. Zal ik het eerst opeten en dan zeg je mij wat het is? Want dat is altijd hetzelfde, want dan, ik steek dan liever eerst in mijn mond. Wacht, laat maar raden. Een soort van lever, niertjes? Nee. Ja? Lever, niertjes, alweersknier. hart. Ja, niet hard. Is het hart? Ja. Ik bedoel dan het hart, hè? Ja, ik heb het is lekker, maar het is wel gebakken. Het is wel gebakken. Ja, we hadden al vuur gebruikt, al vuur al 500.000 jaar. Dus dat maak je het ook zo aan? Nee. Maar dat dan wil ik dat die caveman het voor mij doet natuurlijk. Ja. En ik heb hier ook nog een tandenborstel voor je. Dit is een twijgje. En er zit van nature vloer. Maar ik hoop dat je moet je aan het doen. Gasper, die moet ik wel gebruiken. Die moet je nog gebruiken. Ja, nu niet meer. Ik denk, je hebt het nog aan gebruiken, ja. Dank je. Hm. Ja.
Het kost helemaal niks, het is gratis. En er zit dus van nature fluoride in, dus je neus is ook goed. Is, is dat zoet hout? Nee, het is van een miswak. Miswak heet de boom. En er zit van nature fluoride in. En dat is heel bijzonder. Goed, maar je gaat dus gewoon doden. Ik vind het geweldig. En men kan je volgen op www.whataboutwilma. Ja. Van de Flintstones .com. En dan ga je nog heel jaar door. En doe je dat allemaal in het centrum Amsterdam? Ja. Allemaal vanuit Amsterdam. Dat is wel op een aparte. Ik wil juist weten wat nu nog nuttig is in onze tijd. Dus ik blijf in de stad. Eigenlijk moet je in het Vondelpark gaan wonen, in een boom. Dat wil ik wel een weekend doen. En dan zal ik zeggen hoe het was. Ja. Ik kom eens kijken, ik ga je steunen. Marianne van Dijk, veel succes ermee. Ja. Dank je wel.